Een artiest kan nog zo talentvol zijn. Zonder een goede boeker komen er geen optredens. Jan ten Boom is zo'n boeker. Hij heeft een neusje voor goede bands en geeft alles voor zijn muzikale stal. En dat al 30 jaar lang. Een portret van een leven achter de schermen van de popmuziek. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to! Als Jan over muziek begint te praten, dan ben je gewoon hooked, zeg maar. Ik ben nog een jong pikkie en je moet ook op bepaalde mensen moet je ook kunnen vertrouwen. En als er iemand is die je kan vertrouwen, is hij zo. Als we Jan niet hadden gehad, dan ja. Ik denk dat het dan heel anders was afgelopen. Volgens mij is een goede boeker nog belangrijker dan een platenmaatschappij, bij wijze van spreken. Het grote publiek zal hem net kennen, Jan ten Boom van de Jouwer. Maar in de muziekwereld had er een grote naam als boeker van bands en acts uit vooral het alternatieve circuit. En dat al 30 jaar lang. Heeft ze weer dicht? Nee, ik heb ze opengesperd. Van weefband The Toilets, begin jaren 80, onder de mij-dubbed heden populaire singer-songwriter Tim Knol. Daarmee had er een prominente rol in de ontwikkeling van de Nederlandse popmuziek. Ik zei tegen Jan al een paar maanden geleden van, kunnen we niet weer op Oerol spelen dit jaar? En dat heeft hij mooi voor elkaar gebracht. Ja. Ik wilde dat heel graag staan. Naast dat het heel gaaf spelen is, is dat nog een hele goede sfeer. En weet je, ja, je ziet je ambiance is zo te gek. Op het strand sta je te spelen en gisteren in het Bostheater gespeeld. Dat zijn unieke plekken. Dat maak je niet vaak mee op het vasteland eigenlijk. En, ja, daarnaast de sfeer is het gewoon geniaal. Sam's leaving on a midnight train. Holes in his shoes, holes in his brain. Holes in his head where the money goes through. But an excuse to leave, the one-way ticket too. Sam's leaving town, Sam's leaving town. Ik denk dat Tim Knol een goed voorbeeld is van hoe snel de jongen is. Nee. Kijk, ik heb wel iets van, ja, dat is heel bijzonder wat die jongen doet. Ik vind het een fantastische band, fantastische plaat. En dan denk ik bij jezelf van, nou goed, je gaat wel iets mee gebeuren, maar er wist net hoe heeg het gaat en hoe snel. De wist net waar het plafond zit. En ja, nou ja, goed, we weten allemaal wat er met hem gebeurd is. Ik bedoel, het is ontzettend snel gegaan. Nou, die snelheid ging ik net verwachten, nee. Wij wilden heel graag bij Jan, want dat deed ons de enige echt geschikte boeken. Het was op Lowlands 2009, hadden we gezellig met Jan gekletst, maar hij was heel erg terughoudend. Want wij waren toen echt nog helemaal niks, weet je. We hadden nog geen cd'tje uit niks. En
had de muziek al nooit gehoord, dus het was een beetje spannend van... gaat hij het doen of niet? Toen hadden we muziek gestuurd en toen was hij overtuigd. Hij heeft zoveel ervaring en kijk, ik ben nog een jong pikkie en je moet ook op bepaalde mensen moet je ook kunnen vertrouwen. En ja, als er iemand is die je kan vertrouwen, is hij wel. Kijk, in het begin denk je ook van, Tim Knol, daar heb je weer een singer-songwriter. Moet ik het nou wel gaan doen? Moet ik die in mijn stal halen? Ik heb genoeg te doen. Maar Jan heeft dan wel de gut feeling en het gevoel en de liefde voor wat Tim doet, voor de muziek. Dat hij zegt, ook als Tim nog heel, weet je wel, heel bescheiden net komt kijken, dat hij zegt van ja, goede zaak, ga ik doen. En dan trekt hij er ook aan en dan heeft hij zijn deel gehad in ja, zeg maar, je mag het gerust de zegentocht van Tim nu noemen. Toch man. Ja, wat ik belangrijk vind is dat ik zelf de muziek heel erg goed vind moet. Maar dan moet daar zit ik een aspect bij natuurlijk van, is het goed te verkopen? Ik bedoel, ken ik hier goed de clubs mee en ken ik hier de festivalboer mee op? Dat is een heel belangrijk ding. En als ik iets heel erg goed vind, maar ik zorg dat les er net, dan heb ik net volle zin om er maar aan de slag te gaan. Als ik mijn bevlogenheid niet meer heb, dan heb ik een goed probleem. Ze hebben in heel Nederland al een schare publiek opgebouwd. Ze hebben net een plaat gemaakt. It's like a daydream exploding again. Hier zijn de Toilets. Stuttering back on little thoughts. The way the light shines in the dusk. Whisper that word. De eerste band van Jan ten Boom binnen dat de Toilets. De band roept om jongergitarist Paul Dokter. De drummer is een maat van Jan en neemt een Midnight oefenhak van de Toilets in Sint-Niek. De start van een carrière in de popmuziek. De Toilets wie het begin van alles. Dat is wie de oerkanaal van mij, om het zo maar te zeggen. En, ik mijn diploma voor wat ik nu doe. Zo zorg ik het. Ik bedoel, ik heb een heleboel geleerd. Ik ben gewoon aan de slag gegaan en ik wist totaal niet waar ik beginnen moest. Ik doe maar wat. En terwijl dat maar wat te doen, heb ik niet bijna niet voelen eigenlijk. De Toilets had een van haar eerste grote optredens in Vera in Grains. Als vaarprogramma van de Engelse band Orchestral Maneuvers in the Dark. Gerard van der Wisga-Scheltinga is in die jaren bassist van de Toilets. Een plak dat er letter afstensel om broer Kees. Het was natuurlijk was spannend. En ik kan me nog heel goed herinneren dat we hier toen, hadden ook niks mee. Volgens mij een paar broodjes van thuis van moeder. Dat we hier toen de restantjes nasi van die roadies van de band hebben zitten opeten. Maar het optreden ging boven verwachting heel erg goed. Ja. Ja. En het klonk goed en we waren op de een of andere manier op dreef. Dat had je gewoon af en toe nog ging het beter dan. En soms ging het fantastisch en soms ging het slecht. Dit keer ging het geweldig. En die jongens van Orchestral Maneuvers in the Dark vonden het ook goed. Ja. Dat zeiden ze. Ja. Ze waren in ieder geval vriendelijk. Ik vind het nog steeds een belangrijk moment, weet je wel. Omdat het was van mijn gevoel toen, alles was bijna groot, maar dat was toen, voelde dat heel groot, weet je wel, wat je aan het doen was en zo. Maar jij dacht altijd verder vooruit? Jawel. Jij dacht vooruit? Ja. Je keek niet verder vooruit dan dit volgende optreden? Ja, nee, ik zat steeds wel te denken van oké, wat gaat de volgende stap worden?
Volgens mij heeft Paul een keer geroepen van, want ik ging altijd mee als we hier oefenen waren. Ja. Dat vond ik hartstikke interessant. Ja. En die heeft volgens mij geroepen van, nou ja, misschien kan je wel iets gaan doen, optredens regelen, manager worden of zo, zoiets. Een beetje, ik wist ook niet hoe ik moest beginnen, maar ik begon maar gewoon met iets. Maar in het begin was het misschien meer als een grapje, is het waarschijnlijk gezegd. Oh, dat zou heel goed kunnen. Dat jij het serieus hebt genomen. Nee, serieus hoor. Ja. Denk ik hoor, want nou ja, goed, wij namen je ook wel eens in de zeik in die tijd. Hè? En misschien namen wij het niet echt helemaal serieus, maar jij wel. Ja. Wat dien je al dan, Kreek? Kun je me nog herinneren? Nou ja. Hij begon te bellen als een gek. Hij stuurde demo's. Ja, en dan kreeg je plotseling te horen dat er een optreden was. Ja. En dan moesten wij even slikken en denken, mijn god. Er kwamen persberichten in de lokale kranten met foto's. Waardoor mensen weer zeiden van, hé, je zit in een band. Of ik zat er toen nog in, maar Gerard, je broer. En dat kletste heel snel rond. En op een gegeven moment kwamen dan ook de wat serieuzere popbladen. Kwamen eerst nog kleine fotootjes. Ja. Maar na flink wat jaren had je al je eigen advertenties erin. Jij geloofde echt in de muziek. Jij ging niet bellen omdat wij toevallig vrienden waren. Nee. Jij geloofde in de muziek en daardoor kwam het ook over, denk ik. Ja, dat is wel je handelsmerk ook. Gewoon echt voor zo'n band gaan en voor die muziek gaan. En niet, je kan het is geen stofzuigers verkopen of wat dan ook, omdat we toevallig vrienden waren. Nee, echt geloof in die band. Shoot all the things, it's all gonna out of nowhere. It's all gonna out of nowhere. Voor ouders zijn er dan zo toen in die tijd. Ja, dan zat er wat vreemdje op. Wat voor geschadel wordt me dat nou? En zo wat in. Want ja, ze gingen eerst dan een bandje oprichten, nou, dat weer dan de toilets, zeg ik begrepen. En ja, de toilets die waren wel aardig in, wel aardig worden vregen. Zo. En nou, ik denk dat valt me net ook. Maar ja, toen holde die man ermee op. Ik denk, oh heren, dan wordt het al slimmer en minder mee aan. Maar ja, in tussentijd dat hij de toilet hier er wel wat bij aan het schallen is, dat doen we wel terug. Maar ja, ik weet nog net hoeveel water hij hier en dat kan me net zo vol schelen, maar ik heb wel in de gaten, hij had een heel mooi ploegje om hen. Zo. Jan ten Boom wordt in 1961 binnen in Sint-Jansgeer. Hij is Jinnest band. Begin jaren 70 verhuisde de huishouding naar de Jouwer. Hij ten Boom had daar een baan bij de gemeente als schilder. In dezelfde jaren krijgt Jan een heel iets grotere interesse voor muziek. Opwinding bijna. Er komt een voor de etalage staan en de Just die single van Long Learn en de Shakers die is toen op een radio jaren. En dat vond ik heel spannend, dat vond ik een hele mooie plaat. En die moest gewoon vaker jaren. En de enige manier om dingen vaker te jaren, die jongen trein zand, dat weer gewoon simpel was, dat de single van Katie moest. En dat ding ik. En dat was van mij een openbaring. Ik ben hier bij Radio Riepkema. Business herken ik het nog. Het is behoorlijk verloren. Nou ja, het is nog hetzelfde gebouw, en het interieur is enorm verloren natuurlijk. Ik ben 12, dat is een jongetje trein in Sander dus. Toen heb ik mijn eerste plaatsjes gekocht. En toen heb ik voor het eerst 4 goenen in de maand. Ik zakhield. En dan zit ik meer voor de raam te verlekkeren in elke maand van welke plaats ik dan bij KP zoer. Toen ik van Sint-Jonsgeer naar Jouwer kwam, toen wie ik eigenlijk, ik helemaal geen vriendjes, dus ik zit op mijn kamer en ik zocht eigenlijk wel een beetje mijn heil in de muziek. Dus ik zit heel vol de muziek te luisteren, dus daar wie ik echt, zeker die eerste jaren, ben ik daar eigenlijk bijna alleen maar mee bezig. Ik hier een hekel aan skallen, dat vond ik verschrikkelijk, dus dat wie voor mij een escapisme. Ik wil gewoon even in die oren wereld wezen, want ik heb op hele nare skallen zitten. Ja, hij lag altijd met de radio, hè. En dan bandjes nou, opnemen zou het hebben.
En het wie ik zag, als wij hier naar de zin gingen, naar een plak. Ja, we nog maar jong, ja. En dan zet ik de auto del. Hij zei het heid. Nou jongen, hoe laat moet je werden? Ik zei, wat was zo dan? Nou, hij zei, ik in de stad in. Ja, maar ik zei dat ook niet. Hij zei, hoe laat? Nou, ik zei, hoe zei zo. Jan die zei alleen gauw. Hij ging nooit maar hij met hem. Nee, hij was alleenig. Hij was ook alleenig. Hij woonde die winkels terug. Hij was ook zo zelfstandig. Ik was 16 toen ik deze single van de Clash hoorde. En dat is echt voor mij een life-changing moment, om het maar even beladen te zeggen. Ja, het was soorten met middelvingermuziek wat op dat moment wel lekker voelde bij mij. Ja, dat best jong en het skopte in alles aan waar zelf was een hekel aan hierst. En het was soorten met klankbord, die is eigenlijk een goddomme, er zijn nog meer mensen die dat hebben, weet je wel. Dat heeft een heleboel ding. Ik kan er ook een beetje zeggen dat ik dat er misschien het werk al wil doen. Jan? Jan, heb je cd's van de Carpenters? Ja, Yesterday Once More. Carpenters, vette band, Jan. Hoewel Jan ten Boom door de jaren heen een naam maakt met de meer serieuzere gitaarbands, werken er ook met DJ-acts als de Loco Disco Show en Wipneus en Pim. Muziek als amusement. En dat kan ik zijn worden van de mashup-band de Memphis Maniacs, die Jan stomme graag als boeker haar wonen. Jan die weet precies de goede balans te vinden en ik ben nooit bij de telefoongesprekken, maar Jan die kan volgens mij ook wel goed de prijs vragen, zeg maar, weet je. Want, dit is gewoon en niet meer en niet minder. En, ik kan toch ook wel een bikkel zijn volgens mij in de onderhandelingen. En dus Jan is gewoon een hele belangrijke gast. Daar is hij trouwens. Jan ten Boom! Aankondigen? Ja, dat lukt wel. Entertainment wat ze doen. Ja. Maar dat doen ze op een onweerstaanbare manier. Want de grootste alternatieveling die hebben iets van wow, wat is dit weer zo? Kijk, Jan die zit al zo lang in het vak. Hij heeft natuurlijk met Johan en nu doet hij Tim Knol. Ja, die gasten die staan op Pinkpop, die staan op Blowlands. En het is best wel moeilijk voor een band als ons om daar een voet tussen de deur te krijgen. En als je iemand als Jan achter je hebt staan, dan gaat dat gewoon een stuk makkelijker. Het is gewoon een band die gewoon in alle uithoeken van Nederland spelen kent. Het is altijd bang. Ik moet er zelf net aan denken om band op een spotdel te zetten. Waarvan ik denk van, het misschien wel net werken. Dus voor de band is dat naar, het is voor de publiek is naar, voor de organisatie is naar en voor mij is naar. Dus het werd voor jou een nadeel. Dus ja, dat doe ik dus net. Ik wil gewoon op voorhand weten van, als ik een idee heb. Zoals, een goed voorbeeld is wel de laatste keer op Noorderslag met de Memphis Maniacs, dat die afsloten in de 3FM-zaal. En er is een bepaald plan, maar ik denk van als het daar gebeurt, als de mensen het te gek vinden, dan wordt die band serieus genomen.
En dan kan er wel eens iets gebeuren gaan. Dat succes is zodanig dat ze nu gewoon op alle grote festivals staan. Parkpop en het Solar Festival, hoe al, neem ze maar op. En het is nu een van de festivalbands in Nederland. Als ik het even een beetje moeilijk heb of wat dan ik, dan is dit een plek waar ik heel graag kom. Om de dingen weer een beetje op een rijtje te zetten en alles een beetje in perspectief te zetten. En ik maak mijn werk. Ik bedoel, ik ken soms dan ben ik aan het werken en dan neem ik mijn mobieltje mee en dan ging ik gewoon hier even heen. En dan lost het probleem zich makkelijker op dan dat het op kantoor zit op een of andere manier. Op een bepaald moment hier ik wil te goede dingen aan het goede leven, om het zo maar te zeggen, in de zin van dat het drank en drugs en al die dingen, dat het op een bepaald moment, daar ben ik wel in meegegaan. Ik heb er een goede tijd mee gehad, maar op een bepaald moment wist ik van met ouder aanwijzen. Toen ben ik op een bepaald moment gewoon mee kapt. En dan was dit gebied een heel belangrijk gebied, want dit was inderdaad het gebied waar ik dan weer omkwam om eventjes lekker tot rust te komen. En ik zat er al even hier, dan hier ik dit net zo dwang kent. Dus op een bepaald moment, als die keus maakt is om die leven over een boek te gaan, dan moest gewoon ik een manier vinden om dat goed te doen. Voor mij was dat gewoon van echt kappen met al die shit en het werken gaan. Dat wie ik zo'n beetje het eerste wat ik deed, gewoon keihard werken en dat lukte op de dag van nou en daar viel ik me heerlijk bij. Als Jan Clean is, giet er voor de volle 100% voor de Serenes. De juiste band werd aan jaren 80 oprichter terug. Oude bekenden van de Toilets, Paul Doctor en Theo de Jong. Hij wat spelen. We zijn elk weekend on the road. En we hebben echt in alle uithoeken van Nederland hebben wij spelen. Jan is eigenlijk een vijfde bandlid. Dat is het patiënt. Want overal waar wij zijn, of waar ik maar heen om contractenbesprekingen of interviews of wat dan ik. Promotiemaatje of een videoclipmaatje of wat dan ik. Jan was er altijd bij. En Jan regelde gewoon alles. Wij roepen maar zo hol in de wolken en Jan die zorgde dat alles regelen werd. Waar halen jullie je invloeden vandaan? Want het klinkt wel alsof... Hier. Friese landschap. Ja. Het inspireert. Ja. Nee, maar ook wel uit de jaren 60. Maar dat is toch logisch, daar groei je mee op. Dus die muziek die hoor je al vanaf je 4e jaar. Dus dat gaat in je hoofd zitten en dat komt er op een gegeven moment komt het er weer uit. In the sky, sparkling red, the daylight melts. Why can't you feel at ease in this abiding place? And I know I won't change.
toen zijn eerste plaat hierheen, toen de pers die pakte dat op, al wie het een soort met revelatie bijna is. Ik bedoel, op dat moment hiest de bands als Buffalo Tom, Lemonheads en dat soort bands waren toen heel populair. En we hebben gewoon een enorm grote tours die. En vanaf dat moment, toen kon ik er enigszins van roem komen, zeg maar. Het succes zal de Sereens wel eens geen goed waan. Paul Doctor verliet de band als eerste en Oren volgde. Ik denk dat die bezettingswijziging uiteindelijk in killing wist binnen voor de Sereens. Als er nou waarom sjost, hier misschien die oude bezetting die hier bloeien met van die fjouwer jongens uit Jouweren, zeg maar. Ik wie toen heel erg kut door de bocht. En als ik me iets net zinde, dan zei ik dat. En dan, ja, dat wordt net altijd een goede ontvang. En wie ander bij om dat alle keer een beetje weer goed te praten en een beetje te limien. En ja, ik denk dat Jan daar een hele het oors weet ik zeker, vooral op het laatst toen, wie de band veel eerder ontplofte dan als Jan er net bij wie was. Het is een band die voor muzikanten ik wel dingen betekent het, weet ik eigenlijk wel zeker. Want ik bedoel, ik ben mensen die ben echt wel beïnvloed door onder andere een band als de Sereens. Omdat zij zeker van Nederlandse begrippen, maar een heel speciaal geluid kwam. Daar rond ik iets waar de verroeng in Nederland op dat moment. Wat vind je nou van die muziek? Luister je daar wel eens naar? Had je daar wel eens naar? Nee, maar om denken naar het praktiseren die wordt. Nee. Nee, wie net? Maar ben ik net benijd van hoe die bands van hem klinken? Ja, maar ik heb wel een idee. Zeker wel. Ik zie dat wel op de televisie, nou. Dan zie ik dat wel even zeker. Ja, wel. Toen was je een feestje. Toen er dan 50 jaar worden weer en 30 jaar manager weer. Toen hield er ik aan de ploegje. Maar dat vond ik wel leuk. Dat weer fleurig op. Hè? Dan kan de voetje nou wel een beetje van de grond. Ik ben nu wel een beetje trots op hem, dat hij het Safir schopt heeft. Ook eerlijk in worden. Hier het ooit dacht? Nee. Nee, ja, maar dat hier vroeger net, hè. Zo hier vroeger net. Ja, die is wel muzikant, maar manager, nou, maar je weet net wat mensen wie. Maar nou, ja, dan heb ik het wel terug. Hij had een goede business. En hij had er graag van leven nog, ja. En het is een hobby. Tevens ik nog. Nou, mooi krijg dan de krijgen. Ja. Wat hij is aan het trouwdag, dan rijdt het wel. Dan helpt de chimpansje wel. Ik dacht dat dan ik nog wel een beetje in de busje hier. Ja, denk je dat? Ja, wel. Zeker weten. Is wel eens een band hoe de holle jongen of net ongenomen is, wat dan ga, dat is toch wel heel spiedig achterhouden. Ja. Dat heb ik wel, want soms dan, dat is bepaalde dingen ik net omdat het op dat moment geen tijd heeft. En we sluiten van things van, shit, dat hier ik eigenlijk wel dan moeten, ja. Neem maar zien? Neem maar zien. Ik neem maar in een mook. En ik vond het een hele goede band. Ik zie op dat moment krijg een beetje in de periode dat het heel erg druk weer.
En ik dacht van ja, nou nog net. Want ik wist niet dat het zo snel maar die jongens gingen zo. Dus ik dacht van misschien spring ik er straks wel in. Maar ik moet het nou nog net waan. Het is gewoon te druk. Ik ken er net bij. Dat is dus het nadeel van die filosofie, het solistenbloed. Dus dat is soms ik denk dat toch mist. Maar dat is in het Engels is dat mooi, een occupational hazard is dat. Dat is jammer dan, is dat. Vuurtorenwachter is een mooi beroep, zeker op de Waddeneilanden. Zodra het zomer wordt liggen in het duinen, overal vrijende paardjes. Voor ze het gaan doen kijken ze eerst of er ook iemand in de buurt is. Maar vergeten dan de verre kijker van de vuurtorenwachter van de brandharis. Ben het wakend oog, mijn blik blijft rustig staren, gericht steeds over zee. Let ik op de gevaren, ik ken de schippers en de vissers die naar de Noordzee varen. Maar het zit baldraaien nog? Ja. Ja, maar De clubtours ben ik heel belangrijk natuurlijk. Maar op de festivals de kerst heel volle publiciteit maar genereren. Wist was de Pinkpop en de Lowlands en de Parkpopmers. Ja, dan, dat levert een boel publiciteit op. Maar hoe krijg je een band op een festival? Daarvoor moet Jan al maanden niet voor in de slag met de programmeurs. Nou ja, dan is het vaak de aanhoudendheid van Jan, van de boeker, die toch moet zien te overtuigen. Hij moet mij toch proberen te bewegen om een bepaalde act waar ik mijn twijfels over heb, om dat toch te boeken. En Jan is wel een van de weinigen die daar heel erg volhardend in is. Ik heb altijd wel iets van het vooropgezet plan van ik wil bepaalde bandjes er absoluut hebben. Want dat zou mooi wijzen, wist wel, op het moment, want op het moment dat naar je plaat uit of wat dan ik. En dan was de band eigenlijk presenteren. Maar ze moet ik een beetje bij het festival passen. Nou ja, dan belt hij gewoon de hele nacht door. Dan staat hij voor aan mijn deur. Dan komt hij gewoon ongevraagd mijn slaapkamer in. Maakt hij me wakker. Dat is echt niet normaal. Nee, dat is natuurlijk niet zo. Maar hij is wel heel vaak... Ja, hij wil echt dat je de tijd voor hem neemt. Echt, van Mars, laten we even gaan zitten. En dan komt hij echt met een argument natuurlijk waarom die band moet komen. Maar dan gelijk onderschrijven met een recensie erachter. En je moet dit eventjes. En dan heb je die taar gezien. Weet je, hij is wel heel erg... En dat zeg ik ook tegen andere boekers. Hij is wel heel erg volhardend gewoon. Hij zet zijn tanden er echt in. Ik ben de vuurtorenwachter van de brandharis. Jan is inspiratiebron eigenlijk. Een motortje die altijd loopt en die altijd mensen vooruit helpt. Hoe belangrijk is hij voor Excelsior? Heel belangrijk. Waar zit hem dat in? Nou, ook door de stimulans die je ervan krijgt. Ook wel de ideeën, het goede gevoel, het nooit aflaten en het er altijd zijn. Is IJs in Amsterdam net de place to be voor een boeker? Ja, de Randstad is een goede plek om te wijzen van de boeken, denk ik. En normaliter zodat ik zou wijzen moeten. Alleen ik ben in Jouweren begonnen. En ik heb er wel een naaitocht om hierheen. Maar ik heb uiteindelijk gewoon, ik tot de komst van internet en dat soort dingen. Dus dat maakt de wereld sowieso een stuk lietser. En het is maar oorloeren van oude Jouweren. En terug in Jouweren te wennen, kerst ik even die we weer omtrekken uit die wereld, zeg maar. Want hier, ik kom hier altijd nog meer bekend zijn dan in mijn eigen bandplak.
En als ik in Jouweren lekker naar de stamkroeg ging, en dan ben er een heleboel mensen die ik net weten wat ik doe. En dan vind ik het altijd prima. Dan kan ik op een of andere manier denk ik dan volle beter op mijn reisje zetten. You're the one who makes the world go round. All my dreams were butterfly. You're the one. Maar de Serines had Jan ten Boom namen maken. Met jaren 90 komt er 30 in contact met Daryl Ann. En net lang daarna volgt Johan. Gitaarbands die het in die jaren in Nederland de toon zetten. Jan ten Boom had daar een groot onderdeel in gehad. Dat hij vanaf het eerste moment in ons geloofd heeft en ons overal heeft kunnen neerzetten. Ook in de tijd, weet je, in het begin gingen we naar Engeland, was het allemaal Hosanna en zag het er heel veelbelovend uit. En ook in de tijd dat we gedropt werden en een beetje terug naar de basic moesten eigenlijk met Dylan. Weet je wel, toen heeft hij ons ook gesteund en altijd het vuur uit de sloffen gelopen voor die band. Dat is een van de hele belangrijke bands wist in mijn carrière, absoluut. Dat was ik de eerste band volgens mij die ik op Pinkpop hier. En ik een band die in Buurland natuurlijk echt heel goed ding had. This is tonight's band, Daryl Ann. I'd rather live near the ocean and let the sun bring back life to me. Ik vind nog steeds een van de allerbeste Nederlandse bands ever. Dat is die Buitenkijf. Dat is een band waar ik gewoon puur muzikaal gewoon. Waanzinnige band, super trots op dat ik dat ding heb. Vind ik een eer. Dat is een essentieel ding wist. Want daardoor krijg je natuurlijk meer van dat soort goede bands op die basis maar. En Johan, natuurlijk, dat is een enorme belangrijke band voor me wist. Dat is de band waar ik van het begin bij betrokken wist ben. Dus dat is van begin tot eind heb ik dat meemaken en dat wie ik een waanzinnige tijd. Just let it go if you wanna feel better. What's the matter with you? Calm down better. Let it go. Still you haven't found a peace of mind. Can't you face the consequence? Such a wasted chance. You will know in time. Your days are through. And when the day is gone, and everybody's gone, this universe inside your head that's haunting you. Voordat we Johan werden is er een heel proces aan vooraf gegaan. En hij is wel iemand geweest die altijd gedacht heeft, nou, dit zijn gewoon goede liedjes. En het is er misschien nog niet, maar het komt er wel. En er zit wat in. En dat heb je ook nodig. Want je kan anders, geef je misschien de moed op of je denkt van, nou, het lukt niet. En we hebben natuurlijk heel veel gespeeld voor die tijd. Met de Serines, als voorprogramma van de Serines. Daryl Ann, die waren toen nog wat bekender. Ja, volgens mij is een goede boeker nog belangrijker dan een platenmaatschappij, bij wijze van spreken. En dat meen ik echt, omdat je kan tegenwoordig een plaat maken en die zet je op het internet. En weet je wel, dat lukt allemaal wel. Maar de optredens krijgen, dat is een heel ander verhaal. En daar moet je toch wel je plaat mee verkopen ook. Hear the flowers bloom in black and white. Should the film play it on and on till it's caught inside your mind. Het maakt voor alle boekers de nachtmerrie wezen. Bands die er maar ophouden. Jan ten Boom had het al gauwers meemaken. Recent nog maar Johan. De band jouwt eind 2009 zijn laatste concert. Voor mijn gevoel, en zo denk ik er nog steeds over, was het een mooie tijd om dat hoofdstuk Johan af te sluiten. Het was gewoon klaar, vond ik. 4 mooie albums gemaakt. We hebben alles uitgehaald wat erin zat. En ja, op een gegeven moment is het op. Tenminste, voor mij was het op.
En ik denk dat Jan dat wel begreep. Ik wil nog één iemand bedanken vanavond. De belangrijkste man. De man die Johan heeft ontdekt, zeg maar. Jan ten Boom. Thank you, man. Wherever you are. Ja, het wie mij wel duidelijk van, ja, ik kan nog van alles proberen, maar dit is de realiteit en je moet het maar doen. Dus dan op een bepaald moment, ja, dan moest je er geen litten. Maar natuurlijk is het hut, want het is een band waar zo lang aan werkt heeft. Het is ook een beetje een band van die bijna, wist wel. Het is een heel emotioneel ding. Ik bedoel, bij die laatste show heb ik het net droeg ook niet, hè. Dat is simpel zat. Dat wie wel heftig. Ja. Ik krijg het nou zelfs nog een beetje dat ik denk van... Ja, dat jip zit dat wel dus. Ja, het zit heel jip, ja. Zeker. En jullie ook heel, heel erg bedankt. En misschien tot ooit een keer. Maar hoewel de muziekwereld onder druk stiet, komen er altijd weer nieuwe bands op Jan ten Boom zijn paard. Succesvolle bands. Zoals Mos, Beans and Fatback, Lola Kite en Jam. En daarmee liep het, knock on wood, boekingsbureau Boom nog jaren voor u te kennen. Bist ik vaak op zoek naar dat een speciale dingetje. Dat is een soort met drug bijna. Dat jouwt in een rush. Dat het iets heeft van, oh wauw, je hebt weer iets speciaals. En dat is altijd heel spannend om te zien wat eruit komt. En de ene keer werkt het, de andere keer werkt het net. En de andere keer werkt het een beetje. Ik bedoel, het is van alles wat. En ik vind het prachtig aan dit vak.